Het is schoon om hier in een toeter te komen. De toeter waar wij met een stukje van de dreumel in ieder geval het ganse jaar al goed toespeulen. Want hier, waar jij hier nou allemaal zit, hier trainen de mechjes van de dansgaarde iedere week heel hard om voor de dreumels een leuk optreden te verzorgen. En er moet goed voor geoefend worden. Iedere week zie zij hier en daarom vinden wij het fijn dat we ook wat terug kunnen doen voor Berkelheim. Wij willen heel graag met onze prins Frans en prinses Wilma, hier staan ze, met de adjudanten Ab en aan de andere kant Guus. Daarachter de Rood van Elf, onder leiding van Hein Marcellus, die staat daar aan die kant. Dan hebben we de man met de bel, onze ceremoniemeester G, de dansmarietjes Loes en Lonneke. Wij zien bezig hier voor o een paar uurtjes lol te geven, o heer te laten zien hoe wij carnaval vieren. Ik schrok er bekend van. Daar werd ik wakker van. Fijn om hier prinses Annie Kramer te zitten. Ik heb woensdagmiddag al kennis met haar gemaakt. Hebben lekker in het restaurant van Berkelheim zitten kletsen en zitten al de fiepen. Ja, het is een beetje een verlegen prinses, heb ik gemerkt. Ze zit niet veel, maar langzaam begint ze toch te onduren en kunt in Bebbel wel los. Ze heeft ook een hele goede adjudante die het klappen van de zweep wel kent. Neven daar zit ze met de grote kieps op, 3 keer van deze sjang. Fijn, jij weet precies hoe het gaat, want jij is ook eens een keer prinses geweest. Jij haalt, oh Annie, wel in het gereel. En door wat nodig is, speurde jij ze wel aan. Maar ik denk dat je ze hier af moet remmen als ze speuren. Fijn dat je er ziet. En natuurlijk, daar staat de baas van het Pertje Speul, Antoon van der Heijden. Geen echt een dreumel, maar hij is al 11 jaar hier. 11 jaar en daarom heeft hij extra de zondagse box en de zondagse jas gedaan met een mooi nonde juke. Officieel heet het smoking en wij zeggen dan gewoon zondagse box en zondagse jas tegen. Anton, fijn dat jij hier ook al 11 jaar toesvult en wij zijn heel blij dat jij als gast hier ons ieder jaar hier wilt ontvangen. En daarbij wil ik ook heel graag het woord geven, want jij ziet tenslotte de man waar het hier een beetje om draait. Het woord is aan Toentje. Vorst Primus, hartelijk dank. Ik ben blij dat u opgevallen is dat ik mijn zondagse pak aan had. Want het is inderdaad 11 jaar dat ik in deze tijd van het jaar de dreumel mag ontvangen. Dat betekent ook dat je als directeur van nu de Stichting Westerwold verplicht bent om je te verdiepen in wat er met die dreumel aan de hand is. En dat heb ik dan ook gedaan. En ik heb ontdekt dat in het programma dit jaar ontbreekt. Dat is triest. Want ik dacht even, daarmee is de sponsor PTT Post verdwenen. Maar gelukkig, Prins Frans is er ook nog. En dan nog iets. De voorzitter van de dreumel, die denkt bij de ouderen van Berkelheim te horen, sinds die tot Al de Knoepert is benoemd.
En volgens mij is Jan daar nog te piep voor. Dan is het zo dat we de laatste jaren gewend waren dat de Dreumel heel goed luisterde naar de ouderen in Berkelheem. En waarom? De laatste jaren was er altijd een prins die wel iets met onze bewoners te maken had. En wat is er nu aan de hand? Prinses Wilma, die heeft ervoor gezorgd dat prins Frans niet kon verdwalen, want die wist nog wel waar Berkelheem lag, na 30 jaar onderhand. En in het dagelijks leven vervult prins Frans een maatschappelijke functie. En we zijn toch wel al nu teleurgesteld in hem. Het is heel triest, maar het is waar. In het afgelopen jaar hebben wij geen bericht, uit welke hoek van de wereld dan ook, gekregen toen vorst Primus op stap was. Ik weet niet aan wie het ligt, maar het ligt aan de Dreumel. We willen niet haatdragend zijn. En dat is vandaag al gebleken, want wij hebben vorst Primus gevraagd of hij ook dit jaar weer die taak op zich wil nemen om de proclamatie voor te lezen, want hij is weer in het horsten gesteld en ik versta het als de beste, maar praten kan ik het niet. En hij was bang dat hij zijn tong erover brak, dus hij heeft aan Tini Zegers gevraagd van krijg hem van tevoren even te zien. En na die proclamatie zal ook prins Frans merken dat we niet haatdragend zijn, hoewel hij dat kaartje van vorst Primus nooit bezorgd heeft, dat hij toch opgenomen zal worden in de orde van de toeter. Ik wens iedereen een hele fijne avond, heel veel plezier en ik hoop dat we er een heel jaar weer op kunnen teren. Een heel gewichtig papier. Daar staat boven proclamatie. Wij, toentje uit het Gelderopse, zich schrijvende van der Heide in functie, als meest anti-carnavalistische directeur van Berkelheem, bepalen dat Frans den Eerste heerser werd over Berkelheem en een toeter. Hertog van het Antoniuspark, baron van de Kuiperplein Flat, werd opgenomen in de orde van de toeter onder voorwaarde dat gij, en nou moeten we even een goede oren spitsen Frans, dat gij in deze 3 dagen het geld voor de brief niet zult verhogen. Zou dat kunnen? Dat gij de blauwe enveloppen voor ons bewoners deze dag zult vergeten. Dat botterbriefjes wel bezorgd mogen worden. Dat gij deze dag geer met de muziek meegaat en oude fiets maar bij ons moet laten staan. Gegeven op zaterdag de 17e februari. Frans, proficiat met deze geweldige proclamatie en met het uitroepen voor u als titeldragers hier van Berkelheem. Daar wil ik wel even voor applaudisseren. Frans, het is een oorkonde die door de bewoners gemaakt is. Dus hartstikke mooi. Goud waard. Goed.
de oorkonde die onze prins Frans nou net ontvangen heeft, die zuurt er geweldig goed. En ik heb begrepen dat ze hier in Berkelheem en niet ergens in een fabriek gemaakt is, maar hier in Berkelheem door bewoners van Berkelheem is deze prachtige onderscheiding eigenhandig gefabriekt. Applaus voor deze creativiteit. Natuurlijk wil onze prins Frans I, ook de prinses van Berkelheem, om iets terug te doen, onderscheiden. Frans, die woont op de Stokstraat en allemaal, zo wie we hier zitten, weten we dat dat stuk grond wat tussen Horst en de Kniensvranda in leed, dat dat de stuk is. En daarom heeft prins Frans I zijn huisorde genoemd naar die streek. De huisorde van de Stukt. En hier geer prinses Annie, kon er maar eens even bij staan, wil hij ook onderscheiden met de huisorde van de Stukt. Adjudante, kom er even bij. Prinses Annie, proficiat met de onderscheiding, de huisorde van de Stukt. Draag ze met eere, want nog lang niet iedereen in Horst heet ze. Ik denk dat we nou genoeg gepraat hebben. Het wordt hoog tijd dat we ook eens wat meer laten zeggen, als alleen maar schele wazen laten huren. Ik wil het orkest voor vanavond even vragen voor een lekker muziekje. En dan gaan wij op ons plaatsen zitten, zodat we plaats maken voor de eerste artiesten. Muziek alstublieft.
het lekkere muziekske en nou de vloer heeft rij is, mogen de mechjes van de dansgarde naar voren komen. Hem hier voor Europrins, maar natuurlijk ook voor ons allemaal de gardendans te dansen. De gardendans die ieder jaar opnieuw voor Europrins gedanst wordt. En nou voor niemand minder dan Prins Frans de Eerste ontvangen ze met applaus de dansmarietjes van de Prins van de Dreumel. Mechjes van de dansgarde. Het wordt geweldig hoe wij hier tussen de kabels en de standards toch zo mooi het kunnen dansen. Ik weet dat het niet altijd meevalt, maar wij kosten geen foutjes ontdekken. Het ging weer ontzettend goed. Prins Frans die is trots op ons allemaal. Net zo goed als alle andere drummels en drummelinnetjes en vooral de mensen van Berkelheim die hier nou zitten. Heel erg bedankt voor deze mooie dans. Zo dadelijk krijg je weer een fijne buurtmars
fijn in de moord terug te gaan achter naar de zaal. En onder de klanken van de buurtmars komen dan ook dadelijk naar voren de zangers en zangeressen van een paar mooie liedjes. Maar voor het zo is, giet Prins Frans zijn danseresjes bedanken en hij geeft ze allemaal een ruusje. En geef me gerust, dan ga ik er een flink applaus geven. Zo dadelijk, als de merkjes van de dansschade wegzien, dan komen doorgestoken kaart met uw liedje nog een keer. En dan krijgen we nog een liedje dat geeft precies aan hoe het hier is. Dat liedje het nergens hangt zo'n sfeer als hier. En dat liedje wordt gezongen door twee merkjes met een echte Horsternaam. Dat zijn er twee van Boets. Moet ik dan vragen en de buurtmars voor het wegbrengen van de dansmarietjes en dadelijk het brengen van de zangers en zangeressen. Zoals ik straks al zag, dadelijk komen de mannen van doorgestoken kaart, Jan Abbe, Peter Spijken en Jacques Wismans met hun liedje Nacht en een keer. En Petri en Marion Boerts die voor ons zullen zingen. Nergens hangt zo'n sfeer als heer. En de buurtmars alstublieft. Zie je het alweer? La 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 la. Nog een keer gaan wij er tegenaan. En overdag is nergens voor te zorgen. Nog een keer gaan wij er tegenaan. Wat er dan verkunt, dat zijn we merken, merken. Nog een keer gaan wij er tegenaan. Want als we gaan, jong, dan gaan we gaan. Nog een keer gaan wij er tegenaan. Verstandig liep het mee, we gaan te voet.
keer gaan wij er tegenaan. Verstandig liep het mee, we gaan te vroeg. Nog een keer! Nog een keer! Gaan wij er tegenaan. En over dan is nergens voor te zorgen. Nog een keer gaan wij er tegenaan. Wat er over kunt, dat zijn we merken. Nog een keer gaan wij er tegenaan. Want als we gooien, jong, dan gaan we goed. Nog een keer gaan wij er tegenaan. Verstandig liep het mee, we gaan te voet. En zo moet het ook. Als je gaat, dan moet het ook goed gaan. En als je dan iemand onderweg ziet, en je hebt biertje veel lol, en de ganse zaak is in schwung, dan kun je zingen wat Petri en Marion nou gaan zingen. Nergens hangt zo'n sfeer als hier. Nergens, nee, nergens, een soms weer als hier. Kom dan maar bij en proef van het plezier. Wie ne kunt niet, hoef ook niet te gaan. Wie ne zette wel kan blijven staan. Nergens, nee, nergens, een soms weer als hier. Heerlijk den oor, ken maar een kunt hier. Heerlijk den oor, ken maar een kunt hier. Wij zien de zo op zoek. Waar is het vanochtend leuk? Al hen de nacht zo'n baan. Iedereen is waar is aan. Zie de aan en ga de hoed. Kijk daarheen, maar is nog binnen dan die hoed. Want nergens, nee, nergens, een soms weer als hier. Kom dan maar bij en proef van het plezier. Wie ne kunt niet, hoef ook niet te gaan. Wie ne zitten wel kan blijven staan. Nergens, nee, nergens, een soms weer als hier. Heerlijk den oor, ken maar een kunt hier. Heerlijk den oor, ken maar een kunt hier. Wie nou niet binnen is, morgen spiert wat hij mist. Maar de met ons mee, hier vindt de oude trein. En staan er met het hele spul, op te springen en te zingen op een stoel. Nergens, nee, nergens, een soms weer als hier. Kom dan maar bij en proef van het plezier. Wie ne kunt niet, hoef ook niet te gaan. Wie ne zitten wel kan blijven staan. Nergens, nee, nergens, een soms weer als hier. Heerlijk den oor, ken maar een kunt hier. Heerlijk den oor, ken maar een kunt hier. Nergens, nee, nergens, een soms weer als hier. Kom dan maar bij en proef van het plezier. Wie ne kunt niet, hoef ook niet te gaan. Wie ne zitten wel kan blijven staan. Nergens, nee, nergens, een soms weer als hier.
Petri en Marion, Peter Spijken, Jan Abbe en Jack Wismans. Samen die 3 mannen doorgestoken kaart. Drink met Prins Frans de Eerste, de Nierenwien, als beloning voor ook bijdragen. Lekkere liedjes waar de Dreumels dit jaar heel zeker op los zullen komen. Proost! En mogen ik dan van ons orkest vragen om een lekkere buurtmars te spelen, om deze liedjes, zangers en zangeressen terug te brengen. En daarna een lekker muziekje waar we even op kunnen sjonkelen. En daarna zullen we kunnen genieten van de wazelvatten. Maar eerst nog een lekker muziekje.
Dankjewel, meneer Verhaaf, voor deze geweldige, mooie muziek. En dan mogen jullie nou en een buurtmars spelen, zodat onze ceremoniemeester G met de dansmarietjes Loes en Lonneke de wazelvatten af kan gaan halen en hier voor de buun neer zal zetten. En spit zo oeren maar goed, want die wazelvatten die verkopen niet alleen schele wazel, maar ze hebben ook liedjes waar je ook heel grote oeren bij moet spitsen, want er zitten horster dingen in die jij heel zeker nog terugkent. Buurtmars alstublieft. Goedenavond. Goeie. Ja, hallo. Twee. Doe maar mee, kijk. Drummels en drummelinnekes. We willen het heel rustig houden. En we niet te willen- wild. En we willen beginnen met een liedje wat je allemaal kent. En toen zingt dat altijd. Hij zingt het al jaren over de radio. Het Risselkapelke. Op de Risselt, daar stiet een mooi kapelke. Gans verscholen leden aan de gasten door. Grote lindenbuur beschermen dat kapelke. Vroeger beide, door nog oud en jong. Ze beide verregen, of heel erg genoeg. Voor zieke mensen, of misschien wel een doet. Dat kleine kapelke, dat het heel veel weet. Van grote geheimen en menselijkheid. Op de Risselt, daar stiet een mooi kapelke. Gans verscholen leren aan de gasten rond. Grote lindenbuur beschermen dat kapelke. Vroeger beide, door nog oud en jong. Het Risselkapelke, het was mooi versierd. Met blauwkorre bloemen, wordt Maria vereerd. Het Risselkapelke,
een klein monument van vroeger het leven. Iedereen was content. Op de Risselt, daar stier de mooie kapelke. Kant verscholen in het aan de gastendom. Groeten in de buurt beschermen dat kapelke. Vroeger beide, door nog oud en jong. Vroeger beide, door nog oud en jong. Dan willen we nog een liedje zingen en het giert speciaal. Trouwens, voor- heb je uw mam al de groeten gedaan, want we zien op de televisie. Ach, we zien op de televisie. Ja, zeker. Moeder Kupers, de groeten waar? Ja, ja, ja. Oh, die zit vuur, hè? We zingen nou voor alle oma's in de zaal. Kijk, oma's die hebben bepaalde voorrechten en daar willen we het nog eens over hebben. Hoe je oblagen opvooit en hoe oma dat altijd in de war gooit. Je vooit op lagen op zoals dat tegenwoordig huurt. En je wilt het ook goed doen. Ja, krijg zoals de buurt. Je wilt ze niet verwennen, maar is mij al te gek. Want kom er eens bij oma, dan zet die ook nachtdrek. Kom in, kindje, kom in, schatje, kom in, drukke. Oma heeft verrood toch zeker wel een snukke. Limonade, een kusje of anders wat. Je mocht wel niet verwennen, maar oma's die mogen dat. Het moet nou al met moten, want zo hadden dat geleerd. En op de tv huurde het snoepen, het is verkeerd. Maar ga de zondags op bezoek, zo net naar voor de net. Het is zo goed als zeker, dat oma dan weer zit. Kom in, kindje, kom in, schatje, kom in, drukke. Oma heeft verrood toch zeker wel een snoepje. Limonade, een kusje of anders wat. Je mocht wel niet verwennen, maar oma's die mogen dat. Dus God de ver naar oma toe, daar werd u wat waard. En luister maar niet meer naar al wat wordt gezegd. Verwennen mocht en oma, ja luister wat ik zeg. Dat is voor alle oma's het allergrootste recht. En daar zit oma. Kom in, kindje, kom in, schatje, kom in, drukke. Oma heeft verrood toch zeker wel een snoepje. Limonade, een kuksken of anders wat. Je mocht wel niet verwennen, maar oma's die mogen dat. Alleen maar oma's die mogen dat. En het volgende liedje, dat zingt Toen en dat kent u ook allemaal.
Je hebt het al zo gehuurd in het Limburgs dialect. Het kost van ons die geweest, Ik nog een jongske was. Die kunnen allemaal dat kennen meezingen. allemaal, hè? Tralalala, opgelet, hè? Wie ik nog een jongske was, van een jaar of 6, vond ik er van alles aan en liet ik niks met rust. Zat ik aan het reumelke, pakte mij een keukske, zet die man doet de geniet, ik zet dich in een heukske. Tralalala, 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 tralalala. Wie ik al wat groter word, de schooltijd was voorbij. Toen hij ik al voor iedereen een mechje aan mijn zie. Een knap gezicht, een aardig kind, en op de kop een deukske. Sprook ik met dat mechje af in een of ander heukske. Tralalala, tralalala. Tralalala, tralalala. Wie ik later vrije ging, ik was vol goeie moed. We namen afscheid in de gang, ik weet het nog zo goed. Opeens verscheen dit schoonpapa en zei toen met een vleugske: wat moet dat met mijn dochter door, alleen dat duister heukske. Tralalala, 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 tralalala. Wie ik eens bij Pieters kwam en klopte op de deur. Hij zei tegen jong, kom dichter maar in, dus hij is toch heel goed vuur. Ik heb's toch niet eens kwaad gedaan, dus hij niks in mijn buikske. Hij zegt mich Pietrik, zet mich maar met een engelke in mijn heukske. Tralalala, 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 tralalala. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mij. Oh, wacht, ik moet wachten, zeggen ze door. Even wachten. Thijs moet eerst de neuk vingen. Mij kan het niet kapot, gelaagd en gebrot. Je geniet hem hen en je hebt bierste goeie zin. Maar mij zit alles tegen, niks loopt er volgens plan. Niks komt ook daar gelegen en je denkt, verdomme man. Maar mij is het leven ook zoer. Het leven is mijn zoer, maar mij dan is het ook menu. Laag ze wil gekund en geeft de dingen toch wat kleur. Houd al in de gaten dat je het goed beseft. Een dag niet gelachen is een dag niet geleft. Hey! Ha la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja, laat het maar eens waaien en laat hem maar eens gaan. De bochten gaan niet aan zijn leven strakjes van de stoel. Houd al in de gaten dat je het goed beseft. Een dag niet gelachen is een dag niet geleft. Hey! La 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 la.
En het laatste liedje, en daar hebben we de regie achter bij nodig. Dat is een liedje wat we vorig jaar nog al veel gezongen hebben. Weet je nog, met de Santekrom. Dat we naar de hemel gaan. En dat Pieters al direct ziet dat wij geweldig goede jongen zien. En dat hij ons al direct een engelke aanwijst. Nu gaat hij in, hè? Allemaal meezingen. Want waar gaan we heen als het hier gedaan is? Naar de hemel! Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Waar gaan we heen? Naar de hemel, naar de hemel. En Pieters heeft hij het goed gedaan. Ga er geen maar mee naar engelke daar staan. Een engelke hier, een engelke daar. Het is de engelke met echte engelenhoor. Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Naar de hemel, naar de schrijks al bij de mol. Pietkaarten werden troef of en de kraandilect. Wat werden zaggerijnig van een bus die net vertrekt. Of van een lege knip of een kapotte toet. Maar maak er maar het beste van, Want in staat is daar goed. Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Naar de hemel, naar de hemel. En Pieters heeft hij het goed gedaan. Ga er geen maar mee naar engelke daar staan. Een engelke hier, een engelke daar. Het is de engelke met echte engelenhoor. Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Naar de hemel, naar de schijf van Wedebol. Een linkse winkelkaart of een slechte buut. Misschien loopt de arroer dan als de tapje dadelijk schudt. Of en een blauwe brief, een oog te laat de krant. Maar ooit komt er een einde aan al dit trammeland. Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Naar de hemel, naar de hemel. En Pieters heeft hij het goed gedaan. Ga er geen maar mee naar engelke daar staan. Een engelke hier, een engelke daar. Het is de engelke met echte engelenhoor. Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Naar de hemel, naar de schijf van Wedebol. Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Naar de hemel, naar de hemel. En Pieters heeft hij het goed gedaan. Ga er geen maar mee naar engelke daar staan. Een engelke hier, een engelke daar. Het is de engelke met echte engelenhoor. Strakjes gaan we met de ganse Santekrom. Naar de hemel, naar de schijf van Wedebol. Naar de hemel, daar is grijs van Wedebol. Dankjewel, Wazelvotte. Drink met onze prins, met prins Frans, de Nierwien. En in de tussentijd zal ik ook even zeggen wie is. Heden met die cowboyhoed op. Dat is Rob Achten. Die met die gekke kiepers op. Dat is Thijs Kleven. Den met dat blitse jeske en dat zwarte kiepske met dat witte veur op. Dat is Cor Kubers. En de gaan ze achter met de rode nusik. Dat is niemand minder dan Toen de Baarts. De Wazelvotte. Mag ik dan voor deze Wazelvotte en een buurtmaars vragen, zodat die
weer weg kunnen gaan. En na deze wazelvatten komen er twee megges die zich wij tweeën nemen. Buutmars, alstublieft. Zo dadelijk, als wij tweeën hier staan, dan moeten al maar eens goed opletten, want een van die tweeën is Klazina. En Klazien, die heeft verstand van kruien. En zoals je allemaal weet, je hebt allerhande soorten kruien waar je kleine ongemaken mee weg kunt werken. Waar je die kruien kunt vingen, wat je met die kruien kunt doen, dat alles werd Klazien, de kruienvrouw. Denk eraan, geen kruiervrouw, maar de kruienvrouw. Moet ik dan een muziekje weet wie je naar voren te brengen? Dames en heren, dit moet ze zien. De hoogster Klazien. En dan wil ik nog heel even zwaaien tegen oma Jacobs. Die zit op Kuiperplein bij de televisie, die is al 94 en die kan niet komen. Oma Jacobs? Gaat het goed met u, Klazien? Ach, goed nee, maar wel beter. Ja, maar het is toch goed als het u beter gaat? Nee, het was beter als het mij goed ging. Wat had het toch een uitgestorven kalebas bij jou? Wat? Kalebas? Hé, dit is een echte oude vlies. Daar heb ik mee gekroeien, Luister, mevrouw Klazien. Ik ben journalist en... zie jij nou zo'n oud vroegvrouw? Min of meer. Ik wou jou hier een interview afnemen. Afnemen? Haha, afnemen. Hier wordt niks afgenomen. Ik wil u alleen maar een paar vragen stellen. Alsjeblieft. Voor ons weekblad. Het het privilege. Wat? Zeg, jij ziet toch zeker niet van de Pornorama? Nee, daar hoefde niet goed voor te zien. Bij ons kunnen de directeur gewoon aanhalen. Met een directeur heb ik niks te maken. Je moet niet denken dat ik voor geld alles zo me goed vind. En een reken is niks meer als een arme sodemieter met veel geld.
Luister, ons blad heet Vleer. Iedere week een nieuwe story. Komt uit voor het weekend. Is nogal privé. En luidt erom de ganse revue passeren. Oh, nou vooruit dan maar. Dan zeg het maar eens, mijn deren, voor de schoon vriend. Hoe weet je dat? Mijn schoon, die wringen wel eens mee, ja. Haha, zie je wel, dan heb je zeker jubeltieren. Nee, extra zorgen. Extra zoeken. Oh, dat is niet zo erg. Daar maak je maar geen zorgen over, dat smeerde ook maar op tijd met gerstenat. Oh. Gewoon bier. Gewoon bier. En dan van binnenuit neem ik aan. Ja, maar dan zakt me dat hem leeg. En dan zwiet vuurt. Moet ik niet hebben. Zwiet vuurt? Er is maar één middel wat daar echt tegen werkt, mijn muisje. Iedere morgen in een schoon en schom inlegkruisje. Zeg maar, als ik zo goed doe smeren, dan werkt toch wel eens een beetje... Lollig, bedoelde je zeker? Och, mijn derenke. Je moet maar denken, beter beer in een boek als water in de knieën. Wat? Ja, want dat drinken, dat haalde toch niet tegen, hè? Want er is hier bij ons in Hoors wel ieder weekend wat te doen. Ja, en als je niet in zuip, moet je maar thuis blijven. Zeg, en hoe was het vroeger eigenlijk? Gingen ze toen nog al uit? Jazeker. Vroeger, toen was er ook al jeugd van tegenwoordig. Want toen zagen ze, als de maan schijnt vroeg, zitten we lang in de kroeg. Zeg, en vroeger kosten ze ook wel feesten, wa? De kermis. Ja. Nee. Hey, nog het over de kermis hit. Weet je ook, is het weer kermis in september, dan valt kerstmis heel zeker in december. En tegenwoordig, als de kroegen toegaan, dan rent de jeugd naar de shawarma-kroon. Dat deed ze vroeger niet. Nee. Nee. Knoflook, die is wel beestig gezond, maar dat stinkt te zo ver. Dat is eigenlijk wel een gans van een andere kant als van gewone look. Wat? Maar daar had je wel wat tegen, wa? Tegen die luchtjes, daar had je wel een aftrekseltje voor. Jawel. Weet je wat? Je trekt maar een tekstje peterselie van de strook af. Ja? En daar knauw er maar op. En hoe ziet dat roet, peterselie? Nee, dat is zo'n klein groen pleintje. Wacht eens kijken. Hé. Kijk. Krijg drek. Oh, ja. En hoe zie ik nou het verschil tussen peterselie en drek? Ja, maar dat is niet zo moeilijk. Je trekt maar alles uit de grond. Ja? En wat dan weer omhoog komt, Ja? dat is drek. Dat is een goed idee, mevrouw Klazien. Zeg maar gewoon klazien. Gewoon Klazien. Ik heb gehoord dat als je kinderen hebt en die zijn driftig, als je die wat wilt kalmeren, dan kunnen die thee laten drinken van dille. Is dat waar? Wat? Driftige kindertieën? Ha, dillen voor die billen, zo te bedoelen. En dat gekroeie grij, dat kun je gewoon allemaal in de hoofd laten gruien? Ja, schoon. Maar dan moet er wel niet, zoals iedereen tegenwoordig, en een hoop keier in een hoofd liggen. Jongen. Zo gooi je wordt van alles voor de duur. En vind je dat niet mooi daar? Jawel, maar je zit voort van die roestige steul, pompoenen en omgevallen, kapotte bloomput. Die van de vuilniswagen, hoor, die weten mij nog nimmer wat ze op moeten laaien.
En wie heet er tegenwoordig niet allemaal een bankje voor de deur staan? Ja, maar wacht eens even. Die bankjes, dat is voor de jongens van de post. Dan kunnen die zich rusten. Haha, laat me de boek niet lachen. Die van de post, die hebben een prinsenleven. Ik maar. Die hoeven gar niet uit te rusten. En vroeger, toen hoefde de post ook niet uit te rusten. En toen worden die zek nog veel zwaarder. Ja, dat kan wel zien, maar die zitten wel veel op een fiets, hè. En als je veel moet fietsen, dan heb je ook heel gauw last van aanbijen. Wat? Aanbijen. Oh. Wacht. Daar heb ik wat voor. Hier, kies. En laurierblad. Ja? Zitten? Mhm. Geen teven trekken. Nee. Nee, maar zo groen, wat er tegenaan. En niks te vleugelen. Ik wou je weer met het interview. Ja, je viewt maar wieder. Mevrouw Klazien, een nicht van mij, hè, die heeft altijd heel moe ogen. Ja. Wat kan ze daar nou het beste aan doen? Mooie ogen? Ja? Toehouden. En wortelen knallen. Ja, maar er zit er toch niks meer, dan zie je blind. Och, mijn derenke, beter blind als kluivert. Wat? En dat moet ik geloven? Ja, bij mijn zuster heeft het heel goed gebed. Oh. En die jij ook moe oegenuur. Je hebt ook nog een zuster. Ja, zeker. Die is nog in het klooster. Oh. Maar ze heeft wel geen klier meer aan. Daar zien die de ogen opgegaan. Zie. Of heb ik die gezien in de panorama? Och, nou is gans wat anders. Ik heb in zo'n blad gelezen dat Willeke Alberti nimmer vreet met die verseuren. Nou moet er zeker weer een nieuwe gezocht worden om te poel pakken. Ja, ze zal wel nimmer sexy genoeg geweest zijn. Och, wat seks. Haha, altijd maar seks. Praat maar eens liever ergens anders over. Ik zeg me altijd zo, hè. Lukt over het knoevelen nimmer gans zo goed. Gaat er dan toch niet direct met een andere tussenuit? Ja, en als we het niet over seks kunnen hebben, waar moeten we het dan over hebben? Over de melkboer. Ja, dat kan goed, want melk moet. En de melkboer mag. Ja, zeg. En ik lust geen melk, daar kom ik verstopt van te zitten en... Meggetol. Trouwens, heb je daar geen middeltje voor? Waarvoor? Tegen verstopping. Verstopping? Ja. Spinazie eten. Oh. Veul. En je zult landskappen tegen de muur aanskijken. Ja, dat hoeft nou ook al wel niet. Spinazie, zei je. Spinazie, ja. Spinazie. Dat is lekker, gezond en goed voor de noodlood. Oh. Maar geen windjes sloten, wat? Want dan krijg je knodder in de goel. Nou, lekker zeg. En waar moeten we die plek mee uit de west krijgen? Wat? Knodderplek. Ja. Kastanjepuree. Wat? En hoe gaat het daar? Ja, heel gewoon. Kastanjes in een pot. Ja, hier schellen? Nee, niks te schellen. Zo de pot in, vlamke eronder en reuren. Wat? Reuren. En wat je dan krijgt, dat smeert ook maar op die plek. Maar wel op de hand wassen, wat?
Ja zeg. Op de hand wassen? Jazeker. Daar begin ik niet aan, hoor. Door het weer. Het enige wat de moderne vrouwen van tegenwoordig nog op de hand wassen, dat zien de kinderen. Dus gij vindt dat wij lui zien? Dat heb ik niet gezegd. Nee. Weet je wel wat dat is? Lui zien, dat is uitrusten voordat je moe ziet. Nou heb ik nog één vraag, mevrouw Klazien. Ja, zeg maar gewoon Klazien. Gewoon Klazien. Wat moet er nou doen als je zo'n plek in de west hebt die zelfs met kastanjepereder niet uitgaat? Jongen. Ha, dan plekt de Roma en een flippo op. Ha, ik snap de ons toch niet wat ze door aanvingen. Die dingen ziet toch niet te eten? Knokenaard. Eet maar liever moos, borenmoos. Met pataten, ja. Zeg, en dat die boeren en tuinders allemaal zo in de oezel zitten, dat zal ook toch wel aan uw hart gaan, of niet? Ziet door maar gauw over stil, want dat is al erg genoeg. In Den Haag zien ze ons boeren vergeten. Als gij maar weet dat wij daar allemaal van moeten vreten. Zeg maar, op de televisie bij de reclame, daar heb ik wat heel anders gezien. Wat dan? Daar zie ik een boer met een splinternieuwe rode Ferrari de melktuiten wegbrengen. En, heb je toch gezien? Die heeft het ganse mistquotum aan zijn laarzen hangen. Jongen. En de ganse ozel, die is zelfs al doorgedrongen tot in de hennekuurje. Ja, hoe zou dat hè? Ja, ik huurde listen aan tegen de hennen zeggen, maak geen ruzie, wordt de eier bezig. Was het hem te lachen? Dan zal ik u nog eens wat anders vertellen. Kent gij het verschil tussen een schoop en een bok? Nee. Een schoop geeft witte wol en een bok geeft hem van katoen. En het rijmt ook nog niet. Maar dicht wel. Luister eens, mevrouw Klazien. Gewoon Klazien. Mijn mensen, dan is af en toe een beetje doe van het weer. Ja. Heb je daar niet een middeltje voor? Doelveren bedoelde gij? Jawel, wacht maar eens. Hé. Stoppen maar zo'n bladje van een boren granium in zijn oren, goed erin stoppen en dan kan hij voor de peren in de grond huren hoesten. Dat is goed grijp. Dat had ik van de zomer ook moeten hebben. Toen ben ik naar een concert geweest van de Stones in het Feyenoordstadion. Wat? Zie jij naar de Rolling Stones geweest? In de Feyenoord Kuip? Zo hè? En, wat hebben ze gemaakt? De Wazelvoorten hebben gewonnen. Oh, door ook al? Zeggen de familie kreeg ook wat gries hoor zo hè. En dat, Ja. dat vind ik maar niks hè. Dat maakt hem zo oud. Heb je daar een brouwseltje voor? Ja. Een brouwseltje niet. Nee. Maar wel een ander middel. En dat is? En een andere kel. Zeg, en als je nou in de zomer een beetje stukt, hè? Wat kun je dan het beste doen? Een webs bedoelde je? Ja. Ja, dan weet je wat, dan plukt de oom maar een haffel gelpe brandnetels, legt die op die steekplaats en draait er flink een lepje in. En dat baat? Nee, niet echt. Maar het is wel een zalig gevoel als je er na een tijdje weer alles af kunt halen. Zeg, en werd er nog een middel tegen winderigheid? Wat? Winderigheid? Gij bedoelt van dat look en zo? Ja. Tussen de soep en de patatten een paar lepels fluitenkruid.
En dan maar kniepen zeker. Nee, net nee. Met gewoon zoveel te harder dat geknipt, zoveel te harder hij piept. Nou, zo kan hij wel weer, hoor. Goed zo. Dan kniepen wij hem er nou maar eens tussenuit. Dus voorlopig hoeven we niet meer op uw advies en tips te tellen. Nee, wij tweeën gaan nou ook vast een avond vieren. En op het eind maar een heringsgeschillen. Dus denk er maar aan. Zie je nerveus? Het is stress. Of misschien wel de razel? De allerbeste medicijn is nog altijd Schele wazel. Vast een avond samen. Dat waren wij tweeën met een goeie rood over Kruie, Elle Pieters met dat fototoestel voor een boek. Dat waren de journalisten, de oetvrouw van een of ander damesblad. Of het nou Margriet wordt of de Panorama. Ik ben er niet gans achter kunnen komen. En dan Truswine, zij als Klazien, met een goeie rood over blozen in de box en andere dingen. Wij weten nou dat we fluitenkruid moeten gaan halen. En als dat niet bad, zeker niet kniepen, want dan begint het te fluiten. Bedankt voor deze goeie rood. Ik zag het Boer Brulfs groepje daar al op het puntje van de stoel zitten. Volgens mij gaan die het volgende jaar rond een Berkelen heen ieder stukje grond volzetten met laurier en fluitenkruid. Let op, het volgend jaar lente. En dan kun je hier allemaal op bledjes gaan snijden. Tegen de windjes en andere kwalen dingen te vingen, zodat je er heel gemakkelijk vanaf komt. Bedankt voor uw goeie rood. Ik hoop dat een Ierewien hoe goed gesmaakt heeft. En dan vraag ik een buurtmars van 2 vooraf. En dan kunnen deze dames teruggaan naar achter. En mogen we aandacht vragen voor een nieuw liedjes, zangers en zangeressen. Buurtmars alstublieft. Hier zie je daar. Als eerste gaan zingen Peter Minkenberg met Marion Vullings. Marion Vullings, Dings, Zeekum doet kastelen, is er en van Dings. Maar het in een hele korte tijd heel goed geleerd hoe ze horsters moet moelen. Rulsen en moelen van
van Peter Minkenberg en Marion Vullings. We komen uit Hoos en brood plat. Niet van wat moest ik dan door de stad. Drummers kennen elkaar toch allemaal. De buurt tussen mee en de luchtebol. Je kent mij en ik ken ook. Je ziet wien, maar ik ben ook. Je hebt heid, ik heb het koud. Je drinkt wien, maar ik drink al. Die stol die daar, begrijpen we elkaar. En dus vuilden we en hield zich dreum op paar. Vier was de noorden, maar mij met ons. Van Hulsberg tot Moelberenbos. Hulse, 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 moele, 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 maar. Hulse, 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 kus, moele. De rondtocht is prachtig goed. En in de meertal zie ik leuke snoet. De Bogenbrug trekt door ons hoofd. Straks schellen we hierin op en koos. Je kent mij en ik ken ook. Je ziet mooi en stelt de show. Je wat schmink op de kale plek. Je en een testnus een gumde nek. Die stol die daar, begrijpen we elkaar. En dus vuilden we en hield zich dreum op paar. Hier was de noorden, maar mij met ons. Van Hulsberg tot Moelberenbos. Hulse, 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 moele, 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 maar. Hulse, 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 kus, moele. Die stol die daar, vergeven we niet meer. Er is hier zeker niet onze laatste keer. Vier was de noorden, maar mij met ons. Van Hulsberg tot Moelberenbos. Hulse, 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 moele, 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 maar. Hulse, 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 kus, moele. Hulse, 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 moele, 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 maar. Hulse, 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 halt de moed. Marion en Peter, bedankt voor dit rondje Reulsberg. Dan nou het woord weer aan de Wazelvotte. Zij van alle meer te toes. Geen weet al wie het zien, dat hoef ik al nimmer te zeggen. En zij gaan zingen tussen Prusse en de Piel. Ja, tussen Prusse en de Biel, door ieder allerschoonste wereldje, daar is ons eigen Limburgsland. Door is alles nog een land, gelegd op en ja, ik bedoel, als een print en een betalte koe, de allerschoonste wereldje. Ligt tussen Prusse en de Biel. La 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 la. In dat land van Buutnerenus is de humor nog in tel. Met de zate harmoniekes of Joekse Joekskapel. Uit de mot of flink ter neven, door de maak ik meen
en de bier. La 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 la. In dat rief van spek en bonen is de vaste lovestiet. Een grote schele wazel, ja de logica is kwiet. God is het geen moeite, laat de flauwekul bestaan. Want je wil nog in de hemel, als je ook is gaan slapen. Ja, tussen Brussel en de bier, daar ligt het allerschoonste werelddeel. Dat is ons eigen Limburgsland, daar is alles nog verand. Geleft of fijn, ja, ik bedoel, als een prins en een patate koe, het allerschoonste werelddeel, ligt tussen Pruisen en de Bier. Ja, wel Pruisen en de Bier, daar ligt het allerschoonste werelddeel, dat is ons eigen Limburgsland. Daar is alles nog verand, gelegd op fijn, ja, ik bedoel, als een prins en een patate koe, het allerschoonste werelddeel, ligt tussen Pruisen en de Bier. Peter, Marion, Toen, Thijs, Cor en Rob, drink met Prins Frans den Ierewien. Je hebt gezongen over Reulse en de Reulsberg. De Wazelvotten hebben gezongen over het schoonste werelddeel en dat lied tussen Pruisen en de Piel. Tussen Pruisen en de Piel, dat is precies hier. En ze hebben groot gelijk. Ik heb hier wat hukjes van de wereld bekeken het vorig jaar. Maar het klopt hier. Het schoonste stukje van de wereld, dat ligt echt tussen Pruisen en de Piel. En dat is hier in Horst. Jongens en mechen, bedankt voor uw bijdrage. Mogen ik twee vooraf en een buurtmaars vragen. En dadelijk komen met hun eigen muziek de showdanseressen van ons dansgaarde met een machtig mooie dans. Ceremoniemeester G, Loes en Lonneke, breng deze artiesten terug en vol spanning wachten wij op de danseresjes van de dansgaarde. Gij kent allemaal Mickey Mouse en Minnie Mouse. En zo dadelijk zullen we in een hele hoop
Minnie Mousjes binnen zien komen. En er is ook hier Mickey Mouse bij. Daar komen ze aan. Fiddle Faddle. De Minnie Mousjes en Mickey Mouse. Geef ze nou maar eens een extra applaus. Deze Minnie Mousjes en Mickey Mouse. Mickey Mouse wordt gedanst door Clint Lemme. En die moet je toch hebben. Als die mechjes zo fijn kunnen dansen, waarom zou je een jong dat ook niet kunnen? En hier is er gewoon aan begos. Hartstikke goed gedaan, Clint. Een applausje voor Clint, Mickey Mouse. Ja, en deze mechjes en deze Mickey, die trainen ook hier in de toeter. Iedere week. En nog trainster, Patricia van Tilburg, die praktiseert zich een end om allemaal die pasjes uit te vingen, hoe ze het beste kunnen doen. En natuurlijk moet ze er ook netjes op staan. En Toos van Haar van Werkberg, die heeft hier wat achter het naaimachine zitten torrelen om deze mooi klaar te krijgen. En hoe kunnen we nou dansen zonder muziek? Daar zorgt Martin van de Kerkhof voor. Allemaal een heleboel werk achter de schermen en daar wordt Duk niet aan gedoog. En dan moet er natuurlijk ook een klein beetje gesminkt worden. De uurtjes die moeten wat groter of wat kleiner gemaakt worden. Er moet van alles gedaan worden met de hoor. Henny Saris die zorgt dat ze er
picobello op staan. En Henny heeft ook meegewerkt. En die is mooi clear. En onze ceremoniemeester G, dat is de regelmeester. Die man die zorgt dat alles op rolkes verloopt. De leider van deze dansgroep. Een applaus voor de leiding van deze groep. En omdat onze buurmeester Frans te weinig flessen wien gekocht heeft, kreeg hij allemaal een heel mooi bloemke, een ruusje van oude prins Frans. Die komt nou even naar onder. En als je dadelijk op uw eigen muziek terug gaat, dan zal Frans ook een mooi ruusje geven. Bedankt en we zullen nog zeker van deze danseresjes en misschien ook wel van deze danser huren. En als je 100 jaar wilt worden, dan bel de Geven Wegberg maar en ik erop allemaal. En dan komt de heer met mij trainen en huppelen. En dan kan het niet meer kapot. Ik zie er al een paar lagen, volgens mij hebben we al een paar die dansmarietjes erbij. En mag ik dan vragen aan twee vooraf voor een lekkere buurtmars, zodat ons dreumelkoer heen naar voren kan komen met echte hoorsterliedjes. Het dreumelkoer onder leiding van Stan Kruisberg, de man die deze jongen zo hartstikke schoon laat zingen. Een buurtmars voor het dreumelkoer. Zingen en zing maar met ons mee.
Goedenavond, jongens en meisjes. Het is voor ons, wij vinden dat een hele eer vanavond Heer voor oude brogen zingen. Als ik hier zo'n prachtig gezelschap van prinsessen zie zitten, dan gaan wij er een beetje flinker tegenaan. Wij beginnen met een liedje uit de tijd dat gij allemaal nog jong waart. In de tijd dat wij nog allemaal duk in de kerk kwamen. Toen de pastoor het voor het zeggen had en toen je vrijdags geen vlees mochten eten. En dat liedje is getiteld Goeie al den tijd. Ja, ik moet even zeggen, het is altijd zo. Als wij dit liedje zingen, krijgt de jongste van ons koor, Jacques, het altijd te kwaad en dan moet hij beuken. Ja, maar ik heb die tijd ook niet mee mogen maken en dat moet toch een verrekte is gewoon een tientje geweest, hebben ze tegen mij gezegd. Dat zullen deze mensen kunnen beamen dat dat een prachtige tijd was. Dus dat geen bukte, dat had je hier wel, ja. Dankjewel. Maar ging het nou weer? Mogen we het volgende liedje? Het volgende liedje, daar gaan we ineens terug naar deze tijd in Horst. Daar wordt flink gebouwd en hier vlak in de buurt leed een uitbreiding van Horst en dat noemen ze Kapellerhof. Ik weet niet of je dat kent. Er staan van die deftige huis met 2 voordeuren. En die mensen die daar wonen, die noemen ze kangoeroes. Met een waarom. En een kangoeroe die kan heel hoog springen, maar hij heeft niks in de tees. Ja, het is hier dan. Kangoeroedorp.
kankerelmuur. Op zondag heb je daar heel veel plezier. Het bekijken en gaven naar deur en naar riet. Daar wonen elite, de burger, de zee. Maar de bank is een grond op een beetje dik. Anders hoort weer gedaan. En wij hebben gehuurd dat ons nederige woorden in de kankerelmuur. Wij haaien ons gender, maar dat komt wat bij. Ja, de kankermoeder is niet meer te ween. Ze springen door hoeken, al is het al duur. Maar met een dikke buidel stelt dat gaat niks voor. Want ons hoofd veel gratten. En wij hebben gehuurd dat ons nederige wonen in de kankerelmuur. Want ons hoofd veel gratten. En wij hebben gehuurd dat ons nederige wonen in de kankerelmuur. Het volgende liedje, dat gaat over de carnavalsdag zoals wij ze hier in Horst beleven. Van zondags de optocht, wies dinsdags de boerenbruiloft. Het is een heel bekende melodie van vader Abraham, het café aan de haven, maar wij noemen het de 3 carnavalsdagen. Ja, met die dag zien wij weer als herboren. Wie zal als woensdag, dat zien wij weer vrij. Maar op als woensdag is alles verloren. Want deze dag, de laatste dag, is het voorbij. De druppels die wachten ons grote en kleine leuren om dingen overbij. Ze rotten en lachen en zwieren en zwijen, de druppels die zien dan zo mee. Maar voor wie ze en is het herrie en leven wij gewoon alle wollen en wol. De mens groeit weer handels met snoekers, de mensen die raken weer hartstikke vol. Ja, met die dag zien wij weer als herboren. Wie zal als woensdag, dan zien wij weer vrij. Maar op als woensdag is alles verloren. Want deze dag, de laatste dag, is het voorbij. Op dinsdag dan is er een schoonmoer en dan bij mij. Een nul op een meer voor de hand en een meer boerenbos op de woed en woestijn.
is alles verloren. Wat is een dag, de laatste dag, is het geweest. Wij vinden het erg leuk, datgene wat mij sjonkelt en wat mij probeert te zingen. Wij gaan verder met een potpourri van 5 bekende melodieën. En dan moeten we ook weer rustig bij zingen. Je kent de tekst wel niet, maar dat is niet erg. Zing maar van ai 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 of la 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 of zo wat. Maar doet mij een potpourri over de carnaval. Carnaval in de Dreumelding, zien wij de koning te wie. Wij willen die dag ons geven, het vier schieten en mij beleven. Want carnaval is de schoonste diep van het jaar. En hier denkt dat is toch schön, ja, dat is maar 1 keer per jaar. Nergens is het zo schoon, nergens zoveel te doen. En een sfeer als de wind, hier in ons moet te zien. Ook al doet het met wie het van ons af te zien. Want in ons leert ons goed, hier in ons zien ik goed. Maak de lach van lef maar goed, doe er ook wat mee. Maak
beste mensen, wij gaan nou ons laatste liedje zingen. Het slotliedje. En dat heet natuurlijk Adieu. Wij gaan hierbij verlaten. Wij wensen nou een paar prachtige carnavalsdagen. En tot ziens. Drummelkoor, proost. Het hofkoor van een drummel. En hier op de achtergrond, heel stiekem wil hij er vandoor gaan, de hofober. Want als we Piet niet hadden, dan stonden we hier nou terug. Oberpiet, bedankt voor deze lekkere biertjes. Ja, dan moet graag zeker extra veel geklapt worden, want dan is er al zijn leven. Jongens van het Drummelkoor, onder leiding van Stan Kruisberg, hartstikke bedankt voor deze mooie, uit het hart gegrepen liedjes. Wij genieten er iedere keer weer van en iedere keer leren wij er hier ook weer een coupletje bij. God ze door en dan zingen wij over een tijdje alles mee. Laat hem nou lekker smaken en mag ik dan voor deze zangers een buurtmaars vragen, zodat zij lekker terug kunnen gaan en hun keel door verder kunnen gaan smeren. Bedankt voor deze geweldige klanken. Hoi.
bijna op het eind van de avond gaat er nog iets belangrijks plaatsvinden. Want de directeur van Berkelheim, de heer Anton van der Heijden, die wordt zo dadelijk met een buurtmars hier naar voren gehaald. Want omdat hij zo met hart en ziel al 11 jaar verbonden is, maar niet alleen vanwege die 11 jaar aan Berkelheim, wil onze prins Frans, de directeur, en dan neem ik hem toch weer even tandje uit het Gelderopse, de hoesorde overhandigen. De hoesorde van prins Frans I, de orde van de Stukt. Ceremoniemeester G, Loes en Lonneke, gaat de directeur even halen, zodat prins Frans hem kan ieren. Buut maar eens alstublieft. En hier staan dan een van de belangrijkste mensen, misschien wel nou de belangrijkste mensen van Horst. De prinses Annie van Berkelheim met haar adjudante Drika. De belangrijkste mensen hier nou. Met onze prins Frans, de eerste, en zijn adjudant Guus. En de directeur. Frans, overhandig de hoesorde van de Stukt aan deze geweldige tandje. Goed. Wij hebben het machtig schoongevangen om hier vanavond te zien. En we willen dan ook Berkelheim met alles wat er om en aan hangt bedanken voor uw gastvrijheid. Natuurlijk ook twee vooraf dank ik voor de lekkere muziek. Applaus voor die muzikanten. Ook bedankt voor de bordjes ophaalder. Hierachter. Je kunt zien dat het een schoolmeester is. Hij weet voortreffelijk om te gaan met het kriet en het bord. Kan niet missen, dat moet en een meester zien. Verder wil ik bedanken alle artiesten die hier vanavond meegedaan hebben, die meegewerkt hebben aan het slagen van deze zittingsavond in Berkelheim. Zo dadelijk speelt twee vooraf voor ons de Dreumel en dan gaan wij ook weer verlaten. We wensen nou allemaal hele mooie dag toe. Gezondheid en als het en ik er ergens piept of krakt, denk maar aan Klazien en gaat maar ergens wat gekruien zoeken. Misschien wil onze prins Frans nog wel een woordje tot O en tot prinses Annie en haar adjudante Drika richten. De microfoon stiert er klaar voor. Het woord is aan prins Frans. Ja mensen, hier is al best veel gepraat hè? En ik denk dat je dat eigenlijk helemaal niet op prijs stelt. Er wordt zoveel gezwetst en gedaan. Ik weet niet of je dat allemaal verstaan hebt, maar ik kan altijd maar één ding zeggen. Mensen, ik vond het hartstikke mooi om hier te zien. Met mijn adjudanten, met de Raad van Elf, met de kapel. We gaan ervoor!
Het is kort maar krachtig. Onze prins is het, wij gaan ervoor. Met andere woorden, wij gaan nergens voor aan de kant. Voor carnaval gaan we, als het moet, door een Stiense moor. Niks zullen stegen. Wij gaan vanaf nou door tot als woensdag. Ik weet niet of prinses Annie ook nog wat tegen onze prins wil zeggen. Zij bedankt hem voor alles en ik vind het toch Dat is veel meer waard dan die woordjes allemaal, ja. Dat is gemend. dat werkt nog beter als die kruien van Klazien Frans. Moet ik daar nou vragen of twee vooraf en een flinke, duchtige drummel wil spelen, dan gaan wij de zaal in. En nog eens, drummels en drummelinnekes, geniet ervan, bedankt, hoiwa en tot weer eens.